Halleluja. Amen. God is goed. Dat voor 2000 jaar lang Pendant 2000 ans, nog steeds levens verandert. si ils allaient changer ma vie. Halleluja. Amen. Maar velen zijn gekomen en velen zijn gegaan. Parce que mimi bayaki kasi mimi pe bakendaki. En ze hebben veel dingen gezegd. Tu balulaki ebele. Sommigen hebben boeken geschreven. Misusu pe bakoma ba livre. Maar alleen de woorden van Jezus. Mais ali kaka parole maloba ya nzambe ya Zoals de Yesu. apostel Petrus zei. Molinga apôtre Paul alobaki. Geeft leven. Kaka maloba ya Yesu ndenge tozali kopesa bongo. Halleluja. Amen. Als jij leven mist in jou vandaag, Soki na mokolo lelo ozali kozanga vie na kati na yo. ontvang dan de woorden van Jezus. En tout cas, on reçoit parole de Jésus. Halleluja. Als je vreugde mist vandaag, Soki lelo ozali kozanga esengo. ontvang dan de woorden van Jezus. Nazali koyebisa yo yamba nde maloba ya Als je Yesu. doel mist, Soki ozangi ontvang dan de woorden van Jezus. eloko na kati ya bino yo nayebi yo yamba nde maloba ya Yesu. Halleluja. Amen. Open je Bijbel even heel kort in het boek van Psalm Tofongola ba Bible na biso na livre ya Psaume. 139 vers 5. Psaume 139 verset 5. En voor deze die notities maken, kan je ook gelijk noteren Job 1. Na ba oyo bazali kozwa bazokoma bakoma pe Job chapitre 1 Vers 6 tot 12. verset 6 jusqu'à verset 12. Halleluja. Meer tekst heb ik niet. Nazala ba verset mosusu akopesa te. Dit is voor mij betreft voldoende om een conversatie met elkaar te hebben. Oyo mpo na nga boye ekoki mpo tosala masolo tobeta masolo. In Psalm 139 vers 5 Amen. Na Psaume 139 zegt de psalmist: Psaume. Amen. You have hedged me behind and before, and laid your hand upon me. Halleluja. In het Nederlands zou ik simpel zeggen: U hebt mij omringd, van voor en achter. Donc na néerlandais ezali kolobaki ensurcle nga liboso mpe na nsima. Halleluja. En u hebt uw hand op mij gelegd. Mpe otie loboko na yo likolo na ngai. Waarom zou God zijn hand op jou leggen? Me mpo na nini nzambe atie loboko na ye likolo na God legt zijn hand op jou nzambe azali kotia loboko na ye likolo na om yo dezelfde reden na raison als Abraham, oyo abraham die zijn hand legt op Isaac, atiaki loboko na ye likolo ya isaac mpe isaac die zijn hand legt op Jacob, oyo azali kotia loboko na ye likolo ya en jacob Jacob, mpe jacob die zijn handen legt op zijn 12 zonen. oyo azali kotia loboko na ye likolo ya ba 12 bana na En ye de priesters mpe die hun handen leggen op het volk van God. mpe basali na nzambe bazali kotia maboko koimpose bamain Voordat Jezus werd opgenomen, zoals wij lezen in het boek van Handelingen. avant yesu azonga na likolo De Bijbel zegt dat hij zijn hand uitstrekte bible ezali kolobaki asimbolaki loboko na en ye de apostelen zegende. mpe abeniraki En dat is de bapotre reden mpe yango ezali raison waarom er hier wordt gezegd: oyo verse oyo ezali koloba God legt zijn hand op mij. ke nzambe azali kotia loboko ne likolo na Maar ngai voordat God zijn hand op mij legt, mais avant ye atia loboko ne likolo na ngai zorgt hij ervoor avant dat hij mij isoleert. wana asali tu ke aisole ngai Halleluja. Amen. Isolement isolement is niet altijd verkeerd. ezalaka nango mpe mabe te Wanneer God jou isoleert, parce que soki ntango nzambe azali koisole yo azali kotia yo apart dan is dat het begin seke ezali van Gods commencement werken. ke nzambe alingi Of asala Gods grotere werken. ou bien na misala susu ya monene akoki kosala na kati ya vi na yo Halleluja. amen Want vaak associëren wij isolement met iets slechts. parce que des fois tozwaka isolement tomona ngo neti eloko moko ya mabe Mozes raakte geïsoleerd mais moïse mpe asisolaki toen hij vluchtte ntango naar akimaki Midian. na mediane Jozef raakte geïsoleerd. joseph mpe azalaki Oh my isole God, dat viel daar nooit. Halleluja. Toen zijn broers hem verkochten, ntango bayaya na ye batekaki hij ye voelde
voelde zich alleen. Maar God was met hem. Halleluja. Amen. Hij voelde zich verlaten. Maar God was met hem. Hij voelde zich verraden. Maar God was met hem. Hij voelde zich iets. Wat hij ook voelde. Verdriet. Eenzaamheid. Wat jij ook maar mag voelen. Ik wil jou vandaag laten weten dat de realiteit van Gods getrouwheid dat blijft. Het verandert niet met onze emoties. Het verandert niet met de hitte van ons strijd. Het verandert niet door de vervolging van mensen. Amen. Van wiens woorden glad zijn als boter, maar komen als zwaarden en speren. En ze verwonden je. Hoezeer de mensen ook woorden zenden, die komen als speren, als zwaarden. The Bible says, you have hatched me from behind and before. Hallelujah. Amen. God heeft mij omringd van voor en van achter. Als God mij omringt, dan wie kan tot mij komen? Wie kan God overwinnen? Wie is sterker dan God? Daarom wordt er gezegd, hij die met ons is. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Yes. Is groter. Amen. Et plus grand, celui qui est avec nous. Nadat hij mij omringt. Après avoir construit Halleluja. Dan zegt hij. Alléluia. Legt hij zijn handen op mij. Waarom zou God zijn hand opleggen? Om dezelfde reden. Als Abraham Isaac de hand oplegde. Om dezelfde reden. Dat Isaac Jacob de handen oplegde. Om dezelfde reden dat Jacob zijn 12 zonen de hand oplegde. Namelijk om hen te zegenen. Kracht te geven. Een identiteit te geven. Dat wij weten wie wij zijn. Omdat onze identiteit komt niet van een mens, maar komt van God. Omdat hij zegt, u bent mijn zoon, die ik vandaag heb verwekt. Halleluja. U bent mijn volk, die ik heb gekozen voor mijzelf. En daarmee kunnen wij zien en mogen wij weten dat ons identiteit, mijn identiteit, jouw identiteit, komt niet van mensen, maar van God. Toen mijn vader geboorte gaf aan mij, noemde hij mij bij je naam. Halleluja. Toen jouw vader geboorte gaf van jou, je ouders, noemden ze jou bij je naam. En dat naam is de naam waarmee jij genoemd wordt op aarde. Maar het is niet de naam waarmee jij gekend bent in de hemel. Zo de naam die jij ontving is voor hier. Door jouw vader
Maar Jezus zegt tot Nicodemus, Mais Jésus alobaki na je Nicodème, moet opnieuw geboren worden. alobi na yo esengeli obotama ya sika, Want datgene parce que wat geboren is uit vlees, oyo ebotami na mosuni is vlees, eza mosuni, is eza aard. chair, eza ya mokili, eza Maar terrestre. datgene wat geboren is uit de geest, Mais oyo ebotamaka na kati ya molimo is geestelijk. ezali ya molimo. Amen. Amen. Op het moment dat God jou circuleert, Na moment oyo nzambe azali koencercle yo, waarop wil zeggen dat God een goddelijke muur om jou heen bouwt, tokoloba neti ezali mur moko divine oyo nzambe atongi autour de toi. halleluja, Amen. dan begint hij een nieuw werk. Nde na moment wana abandi mosala ya sika. En wanneer God op het punt staat om iets bovennatuurlijks te doen met een man, Mpe ntango nzambe azali kosala eloko moko na l'homme na dan moto, neemt hij azwaka de identiteit identité van jouw vader weg. alongolaka Halleluja. papa na yo. Amen. Amen. Jouw aardse identiteit, Donc identité na yo ya mokili waarmee oyo mensen jou noemen, oyo bato bayebeli waarmee yo, mensen jou kennen, oyo bato babengelaka yo, neemt hij weg. alongolaka yango. Zeg tot je naaste, God neemt het weg. Yebisa moninga na yo ke nzambe alongolaka God yango, neemt het weg. nzambe alongolaka yango. Halleluja. Amen. Want hij staat op het punt om iets nieuws te doen. Pourquoi? Parce que alingi asala eloko moko ya sika, Want hij bouwt een muur om jou heen. parce que azali kotonga mur autour de toi. Hij bouwt een muur om Abraham. Ye atongaki mur autour de Abraham, En veranderde zijn naam. et puis achangeaki kombo ya Abraham, Hij veranderde Abrahams naam. achangeaki kombo ya Abraham, Want voorheen werd hij gekend als Abba. parce que avant wana bayebaki Abraham. Abraham. Halleluja. Amen. Zeg tot je naaste Abraham. Yebisa moninga na yo Abraham. Halleluja. Amen. Maar God komt tot hem. Mais nzambe ayaki mpa na ye, Binnen de muur die hij bouwde rondom Abraham. mpe akotaki na kati ya mur wana oyo Legt zijn hand op hem op. mpe azwi loboko na likolo ya Abraham, mpe alobi na ye, Vanaf vandaag à partir d'aujourd'hui zul je niet langer Abraham genoemd worden. kombo na yo kozala lisusu Abraham te, Want dat is de naam die jouw vader jou noemde. parce que wana ezali kombo papa na yo apesaki yo. Maar hier op aarde, Awa na se zoals in de hemel, ntina likolo zal het zijn met jou. ngai na Halleluja. kozala na yo. De dingen die ik voor jou heb in de hemel, biloko nga na bombeli kuna na lola, ik sta gereed om ze te brengen op aarde. naza prêt ya komema ngo Voor jou. na yo. En God zei daarom, Après nzambe Hemel en aarde. likolo na se zullen jou kennen ekoyeba yo, bij de naam bakoyeba yo na kombo, van jouw vader of moeder, na kombo papa na yo, Maar bij mama na yo, me na kombo die ik jou geef. oyo ngai nde na En kopesa hij yo. veranderde zijn naam Mpe achangeaki kombo en noemde hem mpe abengaki ye Abraham. Abraham. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Praise God. God veranderde de namen van de vaders. Nzambe achangeaka kombo ya Hij papa, veranderde de naam van Abraham naar Abraham. achange kombo ya Abraham ekomi Abraham. Hij zei tot Jacob, je zult niet langer Jacob genoemd worden, alobi na Jacob kombo oyo kozala lisusu Jacob te, maar Israël. mais Israël. Halleluja. Amen. En Isaac. Mpe Isaac, Abraham noemde zijn zoon niet Isaac, nzambe Abraham apesaki mwana na ye kombo ya Isaac te, maar God noemde hem Isaac. ezalaki nde nzambe moto apesaki kombo na Isaac. God zei tot Abraham, noem hem Isaac. Nzambe nde Halleluja. abaki na Abraham So alobi Abraham. Isaac. Donc Abraham, Isaac, Isaac, Israël Israël, zijn namen die God gaf eza bakombo oyo nzambe aan de apesaki. voorvaders. Amen. Halleluja. Amen. Omdat hij een muur rondom hen had
gebouwd. Pourquoi? Parce que atongaki déjà mur. En hij zegende hen. Pe apambolaki bango. Halleluja. Amen. God, Nzambe, als jij hem toestaat vandaag, soki opermettre lelo, staat op het punt om jouw naam te veranderen. azali capable ya kochanger. Halleluja. Amen. Daarmee verandert hij jouw bestemming. Pe na ndenge wana akoki kochanger destination Daar waar je had moeten sterven, zul je niet sterven. esika yo olingaki okufa lisusu te. Daar waar je had moeten falen, zul je niet falen. Esika oyo olingaki okoya okokoya Daar waar de lisusu te. vijand dacht jou gevangen te houden, je zult daar niet blijven. Esika oyo diable akangaki yo okotikala lisusu na boloko Daar wana. waar de vijand zei tot hier en niet verder, God brengt jou verder. Esika diable atinaki yo balimite nga na oyebisa yo ke nzambe akomema yo lisusu mosika. Daar waar de vijand zei, Esika eleki voorspoed is alobaki niet voor jou. ke yo koprospere te na vi na yo. Zul jij zeggen net als David, Me yo lokola David u okoloba zalf mijn hoofd met olie. ozali kowendre motu na ngai na Mijn mafuta beker vloeit over. mpe kopo na ngai mafuta ezali kolekana. Halleluja. Amen. God zegent mij niet voor een beetje. Nzambe azali kobénir nga kaka te mpo na mokie. Maar God zegent mij Nzambe azali kobénir nga voor meer dan genoeg. mpo na Halleluja. oyo ekoka. Amen. Halleluja. Amen. Praise the Lord. Yes. Amen. Halleluja. Amen. We zullen een stukje lezen uit Job. totanga sikoyo na Job. Kan ik 5 mensen hebben? 5 mensen. Est-ce que nakozwa 5 personnes? Gewoon 5 vrijwilligers. 5 volontaires. Is niks. We gaan niks eens doen. tosala biso eloko moko ya mabe te ozobangisa. Als ik zou zeggen, laat 5 mensen naar voren komen, ik krijg €100. soki mpe naloba ke nabengi 5 personnes baya liboso mpo bakozwa 100 Alleen voor €100 zal de mensen naar voren willen komen. mpona 100 bato balingi bakima kutu. Amen. Hebben we 5 mensen? Toen waren 5 personnes. Ja. Zuster, kom hier. Mama yaka s'il vous plaît. Kom hier. Est-ce que moko na bino akotelema na katikati? Ja. En kunnen jullie handen vasthouden? Est-ce que boko simba na maboko? Want we zullen zodra lezen uit het boek van Job. Sikoyo tolingi nde totanga na mokanda ya Job. En voordat wij lezen wil ik deze illustratie geven. Mais avant totanga nalingi na tomona nano image oyo Zodat jullie straks goed begrijpen pour après bo comprendre bien waar we het over hebben. likambo nini tolingi tolobela. De Bijbel zegt in het boek van Psalm, Bible elobi na mokanda ya psaume God omringt mij. que nzambe azali encircle nga. Halleluja. Amen. God omringt mij. Nzambe azali encircle nga. Met andere woorden, er is een goddelijke omheining Donc elingi eloba ke ezali na couverture moko spirituelle rondom de man van God, likolo ya l'homme de Dieu, rondom de aanbidder van Yahweh. likolo ya adorateur ya Hij Yahweh. is omringd Donc azali donc encircle ye door een goddelijke muur. na couverture moko Halleluja. divine. Amen. Gods cirkel Donc cercle ya nzambe is rondom hem. ezali mpa na En ye hij is het middelpunt. Hij is in het midden. pe ye azali na kati. Halleluja. Amen. Zo, wat ook maar probeert te komen om hem te raken, Donc eloko nyonso ekomeka eya kotungisa moet ye, eerst dat goddelijke muur overwinnen. il faut vaincre nanu donc mur wana
oyo nzambe atiaki Het liboso na moet ye. eerst dit muur vernietigen. Donc osala nanu ke badétruire nanu mur wana nzambe atiaki wana. Anders zullen ze nooit tot hem kunnen komen. Po sinon te soki bakokoka mur wana te moyen bazwa ye eza. Ze kunnen komen van het zuiden. Donc bakoya na Ze sud. komen van een opening. Wana sikoyo diable akozala na entrée. Halleluja. Amen. En de Heer zegt tot Satan, Pe nzambe arépondre Satan alobi na ye. zie al wat hij bezit Mais tala nyonso oyo ye aza nango is in uw macht. eza na puissance na ye. Pouvoir. Eza na pouvoir. Halleluja. Amen. Al wat hij bezit. Oyo nyonso oyo oza nango ye aza nango. En vervolgens lezen wij Après tozali kotanga over dat Job in 1 dag que Job na journée moko kaka alles verloor. aperdaki nyonso Op de meest bizarre manier na lolenge moko ezali tellement bizarre. verloor hij al zijn rijkdom. Aperdaki richesse na ye nyonso. Zijn kinderen stierven. Bana ne bakufi En zijn vrouw mpe mwasi na ye verliet hem. atikaki abandonaki ye. En Job verloor alles. Mpe Job aperdaki nyonso Omdat hemel pourquoi? Parce que ciel in een gesprek was mpo na kaka conversation oyo met esalemaki iemand die mpona wij noemen de tegenstander. na motu oyo biso tobengaka Die gekend is bij de naam Satan. oyo bayebi na nkombo ya Satan. Job wordt genoemd een vrome man. Job babengaki ye motu oyo vraimen azalaki kotambola na Rechtvaardig. donc azalaki juste. Halleluja. Amen. Maar Satan zocht. Mais Satan azalaki koluka Omdat hij niet tot Job kon komen. parce que moye akota esika Job azalaki Vanwege de ezalaki te muur rondom Job. mpo na protection wana ya mur ezalaki likolo na ye liboso na ye. Satan kan nooit jouw financiën raken. Satan moyen asimba bafinance na yo eza te Want Gods muur is rondom jouw bankpas. parce que mur ya nzambe Halleluja. ezalaki na bakarte ya banke na ye Gods bakarte bancaire na ye. firewall is rondom jouw elektronische bankaccount. Halleluja. Mur na ye eza Is een likolo na goddelijke nyonso. firewall. Geen demon kan het hacken. Donc eza na demo moko kuta ya kokota kuna. Amen. Amen. Zoals man van God kun je nooit zeggen. Donc en tant que mutu na nzambe moyen oloba kutu te Satan o Satan heeft mijn bankaccount geplunderd. o azwinga mbongo na nga na compte na nga. Halleluja. Amen. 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 Maar God Mensen. opende de muur. Afungolaki Hij mur. verwijderde de muur. Alongolaki mur. En Satan dacht bij zichzelf, wel nu, Après Satan alobi al wat ik in gedachten heb, oyo nyonso nazala ngo na mutu na nga om Job te vernietigen, mpona kaka détruire Job kan ik nu doen. sikoyo nazwi possibilité ya kosala ngo. Had Job iets verkeerds gedaan? Est-ce que Job si asali eloko moko mabe? Nee. Non. Was Job in zonde gevallen? Est-ce que Job akweyaki na masumu? Nee. Non. Sommige dingen die jou overkomen, oyebiki makambo mosusu oyo esalemelaka heeft yo niets te maken eza na rien à voir met wat je wel of niet hebt gedaan. na oyo yo osalaki nde oyo osalaki te. Amen. Maar er is een rechtszaak in de hemel bezig mais ezali na jugement moko kuna na lola over jouw leven. likolo ya vi na yo Er is een juridische aanklager et puis prosécuteur met de naam Satan nkombo na ye Satan die voor de rechter komt ye se présente liboso ya en juge zegt: ik heb alle dossiers verzameld mpe akoloba nasangisi badossier nyonso tegen deze man. contre motu oyo. Halleluja. Amen. God zegt: heb je alles overdacht? nzambe atuni est-ce que Heb je alle hoeken gecheckt? otali vraimen bakwe nyonso? Heb je al jouw raadgevers om raad gevraagd? est-ce que otuni vraimen bato oyo bakonseyaka yo tuni Satan bango? zegt ja. Satan andimi alobi oui. Oké. Ok. En God verwijdert de muren rondom Job. Après nzambe En alongoli geeft de bamur vijand ruimte. mpe atikeli diable space. Halleluja. Amen. Maar weet je wat mooi is? leloko ya kitoko God gebruikt de verzoeking van Satan nzambe autilize tentation ya diable om het recht te winnen. amen mpo na koganye droit Om jou mpo na yo door jouw bewezen trouw te zegenen. mpo na kopeye donc fidélité oyo yo lakisi Amen. ye. Amen. Want de vijand heeft in gedachten parce que na motu ya
vernietigen. eza que faut la détruire Om je te doden. il faut la bomaye Maar God heeft in gedachten mais na mutu ya nzambe om je te zegenen. eza ndeke faut la bénir mwana na ngai Maar hoe zegen je een persoon mais comment est-ce que oko bénir mutu die zo vroom is als Job? oyo azali tellement fidèle le gars Job Rechtvaardig. azali tellement juste Wijkende van het kwade. donc yena masumu kutu Hij heeft niks nodig. eza eloko moko te oyo aza na ye Alles wat hij wil kan hij kopen. parce que nyonso aza nango besoin akosomba yango déjà Halleluja. amen Hij rijdt in die dikke auto's. ye atambolaka déjà na bavoiture Hij vliegt die privéjets. atambolaka déjà na baavion privé Hij bewoont de Trump Tower. ye déjà donc baimmeuble ya makasi eza ya Hij ye bezit een eigen eiland. aza na ile kutu ya ye moko Halleluja. amen Hij is rijker dan Bill Gates en Oprah en al die rijke mensen tezamen. plus riche que bariche nyonso oyo toyebi na Waarmee zegen jij een man die al zo gezegend is? sikoyo okoki kobénir moto aboye lolenge Maar het verheugde God om hem te zegenen. mais nzambe azalaki tellement na esengo mpona kobénir ye Zo hij verwijderde de muren. donc nzambe alongolaki Halleluja. amen Satan dacht, ik ga vernietigen. mpe satan akanisi ekomi sikoyo tour na nga na détruire Maar God dacht, ik heb een toewendsel nodig, een reden mais nzambe alobiki non il faut nazwa om raison Job extra te il faut nazwa zegenen. vraiment raison mpona bénir yesu plus que Ik ça hou te veel van hem. parce que nalingaka ye tellement Maar elke zegen mais chaque bénédiction die God kan geven, oyo nzambe akopesa boven datgene wat je al hebt, likolo ya oyo yo oza nango kan deja alleen maar komen ekoki kaka koya als je door een verzoeking en een test bent soki gegaan. yo oleki na tribulation na Zo de batentation vijand komt om te doden, te stelen. sikoyo l'ennemi ayaka mpona koégorge mpe mpona koyiba Maar God ziet een gelegenheid om meer te zegenen. mais nzambe azomona nde opportunité mpona abénir En lisusu Job ging door al de ellende heen. mpe job asurvivre bapasi nyonso wana Op een gegeven moment was het niet genoeg voor Satan om alles van hem af te nemen. mais mpona satan ezalaki ekokaki te fale adétruire Maar hij moest hem ook nog eens ziek maken. ata wana susu abelisi ye Zo Job werd ziek. après job atombe malade Halleluja. amen Na een periode van een lange tijd. après période moko Want het was niet een jaartje. parce que esalaka une année te Het was niet een paar jaar. esalaka quelques Maar het was een années lange tijd. mais des années Een lange tijd. des années Zo lang dat Job hoop verloor. ti ekomi na point que job alingi aperdre En espoir begon na te ye twijfelen aan zichzelf. mpe akomaki meme kozala na badoute En op het moment dat hij dacht, oké, dit is het. après ntango akomi na point ya kolobaki esoki nde awa Het is klaar. esili Dan zegt de Bijbel en God kwam. après bible elobiki Halleluja. ayaki En de dag kwam et jour yango eyaki dat God verscheen. que nzambe amimonisaki amen En Job had een conversatie met God. job asongolaki na nzambe En vroeg God après atuni nzambe waarom dit alles is overkomen. atuni me nzambe Waarom is dit nyonso esalemelinga mpona nini nyonso Maar als je het esalemelinga boek van Job goed leest, mais soki bomotangi livre ya job dan zul malamu je concluderen ozwa conclusion que dat God nooit Job een antwoord gaf. God gaf Job nooit een antwoord. nzambe atikala korépondre job te Maar hij zei, was je erbij mais alobaki yo mpo ozalaki toen ik de aarde grondvestte? yo ozalaki wana ntango nazosala mokili Was je erbij toen ik de pilaren van de aarde plaatste? yo ozalaki wana ntango nazosala nyonso nazobenga nyonso na création Was je erbij toen de engelen juichten? yo ozalaki wana ntango baange bazoganga Met andere woorden zei hij tot donc Job, alobaki Job, ik ben God. job ngai nde naza nzambe amen En in mijn soevereiniteit mpe na kati ya souveraineté na nga heb ik gekozen naponaki loba dat voor 2000 jaar lang oyo pendant 2000 ans nog steeds levens verandert. ti sikoyo ezali kochange bavie Halleluja. amen Want velen zijn gekomen en velen zijn gegaan. parce que mingi bayaki kasi mingi mpe bakendaki En ze hebben veel dingen gezegd. mpe balobaki ebele Sommigen hebben boeken geschreven. misusu mpe bakoma balivre Maar alleen de woorden van Jezus. mais ezali kaka parole maloba ya nzambe ya Zoals de yesu apostel Peter zei. lolinga apôtre paul alobaki Geeft leven. kaka maloba
Halleluja. Amen. Als jij leven mist in jou vandaag, ontvang dan de woorden van Jezus. En tout cas, reçois parole de Jésus. Halleluja. Als je vreugde mist vandaag, ontvang dan de woorden van Jezus. Als je doel mist, ontvang dan de woorden van Jezus. Halleluja. Amen. Open je Bijbel even heel kort in het boek van Psalm. La Bible na biso na livre ya Psaume 139 vers 5. Psaume 139 verset 5. En voor deze die notities maken, kan je ook gelijk noteren Job 1. Na ba oyo bazali ko zwa bazokoma Job chapitre 1 vers 6 tot 12. verset 6 jusqu'à verset 12. Halleluja. Meer tekst heb ik niet. Nazana ba verset muso opesa te. Dit is voor mij betreft voldoende om een conversatie met elkaar te hebben. Oyo pona nga boye ekoki poto sala masolo to beta masolo. In Psalm 139 vers 5 Amen. Psaume 139 zegt de psalmist: Psaume. Amen. You have hedged me behind and before, and laid your hand upon me. Halleluja. In het Nederlands zou het simpel zeggen: u hebt mij omringd van voor en achter. Donc na néerlandais ezali kolobaki o ensurplenga liboso pe na sima. Halleluja. En u hebt uw hand op mij gelegd. Pe otie loboko na yo likolo na ngai. Waarom zou God zijn hand op jou leggen? Me mpona nini nzambe atie loboko na ye likolo na yo? God legt zijn hand op jou Nzambe azali kotia loboko na ye likolo na yo om dezelfde reden na raison als Abraham, oyo Abraham die zijn hand legt op Isaac, atiaki loboko na ye likolo ya Isaac pe Isaac die zijn hand legt op Jacob, oyo azali kotia loboko na ye likolo ya en Jacob Jacob pe Jacob die zijn handen legt op zijn 12 zonen. oyo azali kotia loboko na ye likolo ya ba 12 bana na En ye de priesters pe ba die hun handen leggen op het volk van God. pe basali na nzambe bazali kotia maboko koimpose bamain Voordat Jezus werd opgenomen, zoals wij lezen in het boek van Handelingen. avant Yesu azonga na likolo De Bijbel zegt dat hij zijn hand uitstrekte Bible ezali kolobaki asimbolaki loboko na en ye de apostelen zegende. pe abeniraki En dat is de apôtre reden pe yango ezali raison waarom er hier wordt gezegd: oyo version ezali koloba God legt zijn hand op mij. ke nzambe azali kotia loboko na ye likolo na Maar ngai voordat God zijn hand op mij legt, mais avant ye atia loboko na ye likolo na ngai zorgt hij ervoor avant dat hij mij isoleert. wana asali tout ke aisole nga Halleluja. Amen. Isolement isolement is niet altijd verkeerd. ezalaka nango mpe mabe te Wanneer God jou isoleert, parce que ntango nzambe azali koisole yo azali kotia yo apart dan is dat het begin c'est que ezali van commencement Gods werken. que nzambe alingi Of asala Gods grotere werken. ou bien na misala susu ya monene na komasa kosala na kati ya vi na yo Halleluja. amen Want vaak associëren wij isolement met iets slechts. parce que des fois tozwaka isolement tomona ngo neti eloko moko ya mabe Mozes raakte geïsoleerd mais moïse mpe asiisolaki toen hij vluchtte ntango naar akimaki Midian. na mediane Jozef raakte geïsoleerd. joseph mpe azalaki Oh my isole God, hij viel daar nooit. Halleluja. Toen zijn broers hem verkochten, ntango bayaya na ye batekaki hij ye voelde zich alleen. asesentaki ye Maar God moko was met hem. nzoka nzambe azalaki Halleluja. amen Hij voelde zich verlaten, asesentaki abandonné maar God was met hem. mais nzambe azalaki Hij na voelde ye zich verraden, asesentaki maar trahi God was met hem. nzambe azalaki na ye Hij voelde zich iets donc azali kosentir eloko wat hij ook voelde. n'importe quel eloko azali De kosentir ata pasi Verdriet, peut-être azalaki na mawa eenzaamheid, azalaki donc azali kosentir eloko ke babandone ye wat jij ook maar mag voelen. quelque soit oyo okoki kosentir Ik
Ik wil jou vandaag laten weten nalingi nayebi so lelo dat de realiteit que réalité van Gods getrouwheid, ya fidélité ya Nzambe dat blijft. etikalaka Het verandert niet echangeaka met te onze emoties. echangera te quelque soit émotion na Het biso verandert niet echangeaka te met de hitte van ons strijd. ata kutu komba ezali Het ndenge verandert niet ekochange te door de vervolging van mensen. mpona bapersécution ya bato Van wiens woorden glad zijn als boter, maloba na ye ezali lokola beurre maar komen als zwaarden en speren. me ebimaka lokola baepe En ze verwonden je. epe maloba wana ezokisaka Hoezeer de mensen ook woorden zenden, ata kutu bato bazali koloba die komen als speren, mpe maloba na bango ezozwa yo lokola als baepe zwaarden. amen The Bible says, bible ezali koloba you have hatched me que yo encircle from ngai behind and before. na liboso mpe na nsima Halleluja. amen God heeft mij omringd. nzambe azingeli ngai Van voor en van na achter. liboso mpe na nsima Als God mij omringt, kasi soki nzambe encircle ngai dan wie kan tot mij komen? siko nani akoya panga na Wie nzambe kan God overwinnen? nani oyo akoki Wie kovaincre is nzambe sterker dan God? nani oyo aleki nzambe na Daarom makasi wordt er gezegd, yango wana balobi Hij die met ons is. ye oyo azali na biso Halleluja. amen halleluja Halleluja. yes Is groter. amen est plus grand celui qui est avec nous Nadat hij mij omringt. après avoir encirclé nga Halleluja. Dan zegt hij, alobi legt hij zijn handen op mij. nde atie loboko na ye likolo na nga Waarom zou God zijn hand opleggen? me mpona nini nzambe akotya loboko Om na ye likolo dezelfde na nga reden kaka raison als moko Abraham Isaac de hand oplegde. oyo abraham azalaki nango mpona kotya loboko na Om likolo ya dezelfde isaac reden raison moko kaka dat Isaac Jacob de handen oplegde. oyo isaac azwaki loboko nde batiaki yango Om likolo ya jacob dezelfde reden dat Jacob zijn 12 zonen de hand oplegde. raison moko oyo kaka jacob azwaki ya koimpose me na ye likolo ya bana na ye Namelijk om hen te zegenen. ezalaki raison nini ezalaki nde mpona kobenir bango Kracht te geven. mpona kopesa bango makasi Halleluja. Een identiteit te mpona geven. kopesa bango identité Dat wij weten wie wij zijn. ya biso toyeba biso toza Omdat banani onze identiteit komt niet van een mens, parce que identité na biso ezali kouta epai ya motu maar te komt van God. mais identité na biso ezali kouta nde epai ya Omdat hij nzambe zegt, parce que ye alobi u bent mijn zoon, yo ozali mwana na ngai die ik vandaag heb verwekt. oyo ngai Halleluja. U bent mijn volk, yo nde ozali peuple na nga die ik heb gekozen voor mijzelf. oyo nga naponaki mpo na En nga daaruit moko kunnen wij zien mpe na kati oyo tozali en mogen wij komona weten tozali kocomprendre dat onze identiteit, mijn que identiteit, identité na biso jouw identiteit, identité na yo komt niet van mensen, ezali kouta nde pa bato te maar van God. ezali nde kouta epai ya nzambe amen Toen mijn vader geboorte gaf aan mij, ntango papa na ngai abotaki ngai noemde hij mij bij je naam. apesaki ngai Halleluja. nkombo na ngai Toen jouw vader geboorte gaf aan jou, je ouders, ntango baparent na yo babotaki yo noemden ze jou bij je naam. bapesaki yo nkombo En dat naam mpe nkombo wana is de naam ezali nkombo waarmee jij genoemd wordt oyo biso lelo toyebeli yo op aarde. na mokili oyo Maar het is niet de naam me ezali nkombo te waarmee jij gekend bent oyo bayebeli in yo de hemel. na lola Zo de naam die jij ontving donc nkombo oyo recevoaki is voor hier. eza nde mpona Door awa jouw vader. mpona papa na yo na mama na Maar Jezus zegt tot Nicodemus, mais jésus alobaki na je nikodeme moet opnieuw geboren worden. alobi na yo esengeli obotama ya sika Want datgene parce que wat geboren is uit vlees, oyo ebotami na mosuni is vlees. eza mosuni Is eza aard. chair eza ya mokili eza Maar terrestre datgene wat geboren is uit de geest, mais oyo ebotamaka na kati ya molimo is geestelijk. ezali ya molimo Amen. amen Op het moment dat God jou circuleert,
Na moment où nzambe azali ko encercler yo. Wat ook wil zeggen dat God een goddelijke muur om jou heen bouwt. Donc tuko lo baneti ke ezali mur moko divine oyo nzambe atongi autour de toi. Amen. Halleluja. Amen. Dan begint hij een nieuw werk. Nde na moment wana abandi mosala ya sika. En wanneer God op het punt staat om iets bovennatuurlijks te doen met een man, Pe ntango nzambe azali kosala eloko moko na l'homme na dan moto neemt hij azwaka identité van jouw vader weg. alongolaka Halleluja. identité papa na yo. Amen. Amen. Jouw aardse identiteit, Donc identité na yo ya mokili waarmee oyo mensen jou noemen, oyo bato bayebeli waarmee yo mensen jou kennen, oyo bato babengelaka yo neemt hij weg. alongolaka yango. Zeg tot je naaste, God neemt het weg. Yebisa moninga na yo ke nzambe alongolaka God yango. neemt het weg. Nzambe alongolaka yango. Halleluja. Amen. Want hij staat op het punt om iets nieuws te doen. Pourquoi? Parce que alingi asala eloko moko sika. Want hij bouwt een muur om jou heen. Parce que azali kotonga mur autour de toi. Hij bouwt een muur om Abraham. Ye atongaki mur autour de Abraham. En veranderde zijn naam. Et puis a changeaki kombo ya Abraham. Hij veranderde Abrahams naam. A changeaki kombo ya Abraham. Want voorheen werd hij gekend als Abra. Parce que avant wana bayebaki Abraham. Abraham. Halleluja. Amen. Zeg tot je naaste Abraham. Yebisa moninga na yo Abraham. Halleluja. Amen. Maar God komt tot hem. Mais nzambe ayaki pa na ye. Binnen de muur die hij bouwde rondom Abraham. Pe akotaki na kati ya mur wana oyo Legt zijn hand op hem op. Pe azwi loboko na likolo ya Abraham pe alobi na ye. Vanaf vandaag À partir d'aujourd'hui, zul je niet langer Abraham genoemd kombo worden. na yo kozala lisusu Abraham te. Want dat is de naam die jouw vader jou noemde. Parce que wana ezali kombo papa na yo apesaki yo. Maar hier op aarde, Awa na se zoals in de hemel, tina likolo zal het zijn met jou. ngande na Halleluja. kozala na yo. De dingen die ik voor jou heb in de hemel, biloko nga na bombeli yo kuna na lola ik sta gereed om ze te brengen op aarde. naza prêt ya komema ngo Voor jou. Halleluja. na yo. En God zei daarom, Après nzamba Hemel en aarde likolo na se zullen jou kennen ekoyeba yo bij de naam. bakoyeba yo na Niet kombo van jouw vader of na moeder, kombo papa na yo Maar bij mama de na yo naam. me na kombo die ik jou geef. oyo ngande na En kopesa hij yo veranderde zijn naam mpe achangeaki kombo en na noemde ye hem mpe abengaki ye Abraham. Abraham. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Praise God. God veranderde de namen van de vaders. Nzambe achangeaka bakombo ya Hij veranderde de naam van Abraham naar Abraham. achange kombo ya Abraham ekomi Abraham. Hij zei tot Jacob, jullie zullen niet langer Jacob genoemd worden, alobi na Jacob kombo oyo kozala lisusu Jacob te maar Israël. mais Israël. Halleluja. Amen. En Isaac. Pe Isaac. Abraham noemde zijn zoon niet Isaac, Nzambe Abraham apesaki mwana na ye kombo ya Isaac te maar God noemde hem Isaac. ezalaki nde Nzambe moto apesaki kombo na Isaac. God zei tot Abraham, noem hem Isaac. Nzambe nde Halleluja. baki na Abraham So, alobi na ye Abraham. Isaac. Donc Abraham, Isaac, Isaac, Israël Israël. zijn namen die God gaf Eza bakombo oyo Nzambe aan de apesaki. voorvaders. Amen. Halleluja. Amen. Omdat hij een muur rondom hen had gebouwd. Pourquoi? Parce que atongaki déjà mur. En hij zegende hen. Pe apambolaki bango. Halleluja. Amen. God, Nzambe als jij hem toestaat vandaag, soki opermettre lelo staat op het punt om jouw naam te veranderen. azali capable ya kochange. Halleluja. Amen. Daarmee verandert hij jouw bestemming. Pe na ndenge wana akoki kochange destination na Daar yo, waar je had moeten destination na yo. sterven, zul je niet sterven. esika yo olingaki okufa lisusu te. Daar waar je had moeten
moeten falen, zul je niet falen. esika oyo olingaki okwea okokwea Daar waar de vijand dacht jou gevangen te houden, je zult daar niet blijven. esika oyo diable akangaki yo okotikala lisusu na boloko Daar wana waar de vijand zei tot hier en niet verder, God brengt jou verder. esika diable atielaki yo balimite nga na oyebisa yo ke nzambe akomema yo lisusu mosika Daar waar de vijand zei, esika enemi voorspoed is alobaki niet voor jou. ke yo koprospere te na vi na yo Zul jij zeggen net als David, me yo lokola david u okoloba zalft mijn hoofd met olie. ozali kokwendre motu na ngai na En mijn mafuta beker vloeit over. mpe kompo na ngai mafuta ezali kolekana Halleluja. amen God zegent mij niet voor een beetje. nzambe azali kobénir nga kaka te mpo na mokie Maar God zegent mij nzambe azali kobénir nga voor meer dan genoeg. mpona Halleluja. oyo ekoka amen Halleluja. amen Praise the Lord. amen Halleluja. We zullen een stukje lezen uit Job. totanga sikoyo na Job Kan ik 5 mensen hebben? 5 mensen. est-ce que nakozwa 5 personnes Gewoon 5 vrijwilligers. 5 volontaires Is niks. We gaan niks eens doen. tosala biso eloko moko ya mabe te oyo ezobangisa Als ik zou zeggen, laat 5 mensen naar voren komen, ik krijg €100. soki nde naloba ke nabengi 5 personnes baya liboso mpo bakozwa 100 euro Alleen voor €100 zouden mensen naar voren willen komen. mpona 100 euro bato balinga bakima kutu amen Hebben we 5 mensen? toza na 5 personnes Ja. Zuster, kom hier. mama yaka s'il vous plaît Kom hier. Kan een van jullie in het midden staan? est ce que moko na bino akotelema na katikati Ja. En kunnen jullie handen vasthouden? est ce que bokosimba na maboko Want we zullen zodra lezen uit het boek van Job. sikoyo tolingi nde totanga na mokanda ya Job En voordat wij lezen wil ik deze illustratie geven. mais avant totanga nalingi na tomona nano image oyo Zodat jullie straks goed begrijpen po après bocomprendre bien waar we het over hebben. likambo nini tolingi tolobela De Bijbel zegt in het boek van Psalm: bible elobi na mokanda ya psaume God omringt mij. ke nzambe azali koencircle nga Halleluja. Amen. God omringt mij. nzambe azali koencircle nga Met andere woorden, er is een goddelijke omheining to elingi eloba ke ezali na couverture moko spirituelle rondom de man van God, likolo ya l'homme de Dieu rondom de aanbidder van Yahweh. likolo ya adorateur ya Hij Yahweh is omringd donc azali donc baencircle ye door een goddelijke muur. na couverture moko Halleluja. divine Amen. Gods cirkel donc cercle ya nzambe is rondom hem. ezali mpa na En ye hij is het middelpunt. Hij is in het midden. mpe ye azali na kati Halleluja. amen Zo, wat ook maar probeert te komen om hem te raken, donc eloko nyonso ekomeka eya kotungisa moet ye eerst dat goddelijke muur overwinnen. il faut vaincre nanu donc mur wana oyo nzambe atiaki Hij liboso na moet ye eerst dit muur vernietigen. donc ekosala nanu ke badétruire nanu mur wana nzambe atiaki wana Anders zullen ze nooit tot hem kunnen komen. po sino te soki bakokoka mur wana te moye bazwa ye eza Ze kunnen komen van het zuiden. donc bakoya na sud Komen van een opening. wana sikoyo diable akozala na entrée Halleluja. amen En de Heer zegt tot Satan: mpe nzambe arépondre satan alobi na ye zie al wat hij bezit me tala nyonso oyo ye aza nango is in uw macht. eza na puissance na yo Pouvoir. eza na pouvoir Halleluja. amen Al wat
hij bezit. oyo nyonso oyo oza nango ye aza nango. En vervolgens lezen wij Après tozali kotanga over dat Job in 1 dag que Job na journée moko kaka alles verloor. aperdaki nyonso Op de meest bizarre manier na lolenge moko ezali tellement bizarre. verloor hij al zijn rijkdom. Aperdaki richesse na ye nyonso. Zijn kinderen stierven. Bana ne bakufi En zijn vrouw mpe mwasi na ye verliet hem. atikaki abandonaki ye. En Job verloor alles. Mpe Job aperdaki nyonso. Omdat hemel Pourquoi? Parce que ciel in een gesprek was mpo na kaka conversation oyo met esalemaki iemand die mpona wij noemen de tegenstander. na motu oyo biso tobengaka Die gekend is bij de naam Satan. oyo bayebi na nkombo ya Satan. Job wordt genoemd een vrome man. Job babengaki ye motu oyo vraimen azalaki kotambola na Rechtvaardig. donc azalaki juste. Halleluja. Amen. Maar Satan zocht. Mais Satan azalaki koluka Omdat hij niet tot Job kon komen. parce que moye akota esika Job azalaki Vanwege de ezalaki te muur rondom Job. mpo na protection wana ya mur ezalaki likolo na ye liboso na ye. Satan kan nooit jouw financiën raken. Satan moye asimba bafinance na yo eza te Want Gods muur is rondom jouw bankpas. parce que mur ya nzambe Halleluja. ezalaki na bakarte ya banke na ye Gods bakarte ya banke na ye. firewall is rondom jouw elektronische bankaccount. Halleluja. Mur na ye eza Is een likolo na goddelijke nyonso. firewall. Geen demon kan het hacken. donc eza na demo moko kuta ya kokota Amen. amen. Zoals man van God kun je nooit zeggen. donc en tant que mutu na nzambe moye oloba kutu te Satan o Satan heeft mijn bankaccount geplunderd. o azwinga mbongo na nga na compte na nga. Halleluja. Amen. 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 Maar God opende de muur. Afungolaki Hij mur. verwijderde de muur. Alongolaki mur. En Satan dacht bij zichzelf, wel nu, Après Satan alobi al wat ik in gedachten heb, oyo nyonso naza nango na mutu na om ngai Job te vernietigen, mpona kaka détruire Job kan ik nu doen. sikoyo nazwi possibilité ya kosala ngo. Had Job iets verkeerds gedaan? est-ce que Job si asali eloko moko mabe? Nee. Non. Was Job in zonde gevallen? est-ce que Job akweyaki na masumu? Nee. Non. Sommige dingen die jou overkomen, oyebiki makambo mosusu oyo esalemelaka heeft yo niets te maken eza na rien à voir met wat je wel of niet hebt gedaan. na oyo yo osalaki nde oyo osalaki te. Amen. Maar er is een rechtszaak in de hemel bezig mais ezali na jugement moko kuna na lola over jouw leven. likolo ya vi na yo. Er is een juridische aanklager et puis prosécuteur met de naam Satan nkombo na ye Satan die voor de rechter komt ye se présente liboso ya en juge zegt: ik heb alle dossiers verzameld mpe akoloba nasangisi badossier nyonso tegen deze man. contre motu oyo. Halleluja. Amen. God zegt: heb je alles overdacht? nzambe atuni Heb je alle hoeken gecheckt? otali vraimen bakwe nyonso. Heb je al jouw raadgevers om raad gevraagd? est-ce que otuni vraimen bato oyo bakonseyaka yo tuti Satan bango? zegt ja. Satan andimi alobi oui. Oké. ok. En God verwijdert de muren rondom Job. après nzambe En alongoli geeft de bamur vijand ruimte. mpe atikeli diable space. Halleluja. Amen. Maar weet je wat mooi is? leloko ya kitoko God gebruikt de verzoeking van Satan nzambe autilize tentation ya diable om het recht te winnen. amen mpona koganye droit Om jou, mpona yo door jouw bewezen trouw te zegenen. mpona kopeye donc fidélité oyo yo lakisi Amen. ye. Amen. Want de vijand heeft in gedachten parce que na motu ya l'ennemi om jou te vernietigen. eza ke mpona détruire Om je te doden. il faut na boma ye Maar God heeft in gedachten mais na motu ya nzambe om je te zegenen. eza ndeke mpona bénir mwana na ngai. Maar hoe zegen je een persoon mais comment est-ce que okobénir motu die zo vroom is als Job? oyo azali tellement fidèle lokola Job Rechtvaardig. azali tellement juste Wijkende van het kwade. donc ye na masumu kutu Hij heeft niks nodig. eza eloko moko te oyo aza na ye Alles wat hij wil kan hij kopen. parce que nyonso aza nango besoin akosomba yango deja. Halleluja. amen. Hij rijdt in die
dikke auto's. Il attendra déjà dans ma voiture. Hij vliegt die privéjets. Attendra déjà dans ma avion privé. Hij bewoont de Trump Tower. Il y a déjà donc bah immeuble à ma casse c'est ça. Hij bezit een eigen eiland. Asana il kutu ya yemo ko. Halleluja. Amen. Hij is rijker dan Bill Gates en Oprah en al die rijke mensen tezamen. Plus riche que ma riche ni sont toyé na. Waarmee zegen jij een man die al zo gezegend is? Sikoyo okoki ko bénir muto aboyelo lingi. Maar het verheugde God om hem te zegenen. Menza mazaki tellement essayé pour na ko bénir bien. Zo hij verwijderde de muren. Donc Nzambe alongola ki. Halleluja. Amen. Satan dacht, ik ga vernietigen. Et Satan a canis et comme si on tourne on va détruire. Maar God dacht, ik heb een toewendsel nodig, een reden. Mais Nzambe a levé que non, il faut la Om Job extra te zegenen. Comment raison pour la bénir Jésus plus que Ik ça. hou te veel van hem. Parce que la ligne a caillé tellement. Maar elke zegen Mais chaque bénédiction, die God kan geven, Nzambe a coupé ça. boven datgene wat je al hebt, Likolo ya oyo yozana mo kan déjà. alleen maar komen Et kokikaka koya. als je door een verzoeking en een test bent gegaan. Sokio oleki na tribulation na Zo de tentation. vijand komt om te doden te stelen. Sikoyo l'ennemi ayaka pona ko égorger, pe pona ko Maar yiba. God ziet een gelegenheid om meer te zegenen. Mais Nzambe azomona des opportunités pona a bénir les En soucis. Job ging door al de ellende heen. Pe Job a survivre ba pas Op wana. een gegeven moment was het niet genoeg voor Satan om alles van hem af te nemen. Mais pour Satan, ezalaki koka kité, fallait pas détruire. Maar hij moest hem ook nog eens ziek maken. Après on a sous a béni et Zo Job werd ziek. Après Job a tombé malade. Halleluja. Amen. Na een periode van een lange tijd. Après période manco, Want het was niet een jaartje. parce qu'il y a une année. Het was niet een paar jaar. Et c'est là quelques Maar het was années. een lange tijd. Mais des années. Een lange tijd. Des années. Zo lang dat Job hoop verloor. Tu es comme un point que Job a négé perdre En espoir begon en te rien. twijfelen aan zichzelf. Mais à combien qui même qu'on a doute. En op het moment dat hij dacht, oké, dit is het. Après tant qu'on comme un point qu'on a ah, et ce qu'il est ah. Het is klaar. Ici. Dan zegt de Bijbel en God kwam. Après Bible le week-end. Halleluja. En de dag kwam Et jour avant et yaki. dat God verscheen. Que Nzambe a mis mon salut. Amen. En Job, Après Job. en Job had een conversatie met God. Job a sonné qu'il a Nzambe. En vroeg God, Après a tout Nzambe. waarom dit alles is overkomen? A tout Nzambe. Waarom is dit alles overkomen? Pour la nuit, pour la nuit, Maar als je het boek van Job goed leest, mais ceux qui vont tailler le livre à Job dan zul malade, je concluderen on a conclusion que dat God nooit Job een antwoord gaf. God gaf Job nooit een antwoord. Nzambe a tika pour répondre Job te. Maar hij zei, was je erbij Mais alors que oh yo pose la toen ik de aarde grondvestte? yo zalaki wana ntango nazosala mokili. Was je erbij toen ik de pilaren van de aarde plaatste? Yo zalaki wana ntango nazosala nyonso nazobenga nyonso na création. Was je erbij toen de engelen juichten? Yo zalaki wana ntango baange bazoganga. Met andere woorden zei hij tot Donc Job, alobaki Job, ik ben God. Job ngandi nazala Nzambe. Amen. En in mijn soevereiniteit Mpe na kati ya souveraineté na nga heb ik gekozen naponaki Okobota mwana
See